Var det ditt stycke då? Mycket bra. Ja, ja. Är du där? Vi befälligt att fitse Junge. Ja, vi blir väldigt fitse jag, Junge. Du är väldigt. En du? Du, wat zit zo eigenlijk op? Is dat Ja. Het is een trainer, hoor. Weet je dat ook wel aan niet? Kan ik van Dat Jezus? is een richtige, originele Gärtner Homo-trainer. Een homo-trainer. En een homo-trainer. Ja, maar dat fietsen was Junge. De kinderen van mij gewoon, die gaan immer met de fiets naar in school. Dat moeten die leraren hey, ook eens het meer doen. Ja, maar dat mogen die toch niet wegen. Waarom? Ja, we gaan toch rond de school de fietscirkel. Als ze daar binnen woont, dan mogen ze ja niet komen met de fiets. Daarom kunnen ze allemaal met de auto. Nee, maar dat had je ook te maken met welke school had nu zoveel parkeerplaatsen die verbogen is. Die kan ze ja niet leerklasse storen. Ja, stimmt. Zo is dat nu goed. Oder schunken we op een school? Ja, en dan nu mijn chef, zo ik daar. En de Hagensteentje, die zie ik ook nog immer op de school zo rondlopen, waar. Ze gaan volgens mij de aufgabe wat ons gehoord had, jongen. Weet je dat ook niet? Ja, maar juist weer weg de mond. Dat is al een jaar en dag op een school. En ze zijn denk ik allemaal in een hoekje duid, kijk. Dat zit er wel. Dat zit er wel. Hallo, hè? Du kannst nicht sagen, was sie will. Die kennen sich hier bestimmt nicht opholen, das stört es doch. Hey, schon ihre ophouding gekald war. War du wiese, man, dat riecht doch die ganze Zeit. Ist das möglich, wenn der mehr wesig? Möglich. Oh, wie ich, da bin ich schweiß mich kaputt von der Berge hochfietsen. Hey, wo man noch wie verrückt auf das Schwimmbad. Da könnte man noch Sportingen herrlijke kunnen durchnehmen. En door Lucas, dan heeft hij baantje nog wel. Wie? Dat had toch nu een veel beter baan bij de politie? Bij de politie? Ja. Ja, de Lucas. Ja, ik bedoel zeker de wasserpolitie, wa? Dan konden de mensen die jonge wasserschlipperen blijven dragen. Ik had hem mal gesehen, zo'n auto, zo'n Milieuauto. En ze dan misschien bij die politie. Hören Sie, ich habe jetzt alle für Sie, ein betrauernder Gott. Ich komme jetzt in die grüne Burg auf euren Schwammerstuhl. Da sucht so Lukas auf der Knie mit der Gelasenpötje, mit der Schöpje, dreckige Pötje zu tun. Das ist echt bei der Milieupolice bestimmt. Ze daar dan Glorie mee zitten. Nee, Kind, da ist aber Schwimmbad, da ist auch geen Glor, da war sie ein Jungenschlubber im Zirkel. Souvenirs. Heimweh, dat is het natuurlijk. Mini, du hast recht. Siehst du? Schau noch, bis ich noch eine Drusche drehe. Wiese. Ik moest het nog. Maar du hast toch immer een tuutje erin. Du mit Sporten, alle. So, is ich dann ins Umgefallen, die Gegend von Hütze da, sortieren allemal Hütze aus Hand? Wie? Ja, wat ze hand, ja, wat ze hand. Spielen wir dann so. Ich mein, echt, was zur Hand? Hast du das uns noch nicht gesehen, Angelease? Dyslexie bei Vorbild. Jo, ik huur niks anders en ik ken. Dan hebben ze wat autisme. Dan hebben ze wat PDD-NOS. Dan hebben ze wat Asperger. Dat is een Een leuke. pumpje heen, een pumpje door. Ik ga met het fruze weer. En dan last van AHD. AHD? AHD. Dali, du meinst natuurlijk ADHD. Nee, Willy. AHD. Aldag held up. Dat kent ze dan even wel veel beste hand dan wat ik allemaal had. Wat hast du dan? PADN. PADN? Pien aan de nak. Wie? Ik ga dit zien wat erop zitten. Ja, Kind, Ich habe auch die. Puur.
kunnen we van Jordi. Trouwens, ich habe noch eine Afspraak. Ich moet nog masseren, joh. Bij doktoren. Oh, ben verjezen. Johnny, kan ik met die met Joke met de nuggets loslaten maken? Sag, Danny, zegt u nog even tegen de Legrande, dat verdient jou niet meer tunt. Die is al niet. Ach ja, dat is fjord. Ik moet toch nog naar de school. Helpen met computeren. Oké. Hand voor alles. Dat is niet waar. Maar jij zegt die ook net op de tisch. Weet je wat we van jezen houden? Verwoelen Erik, de Henkie, die had het allemaal heel verzorgd. Daar moet ik bedanken voor het gebruik nemen van de sportaccommodatie. Ja, dank je wel. Jawel, wie krijgt ze nou? Ja, kent? Ja, ik ben een straf. Adieu, man. Adieu. Sag Henkie, weet je niet een pleertje op de platenspeler leggen? We willen eens richtig dran, joh. Beetje kräftig. Allee, Jan, hoe is dat zo? Zeg maar weer. Kom maar toe. Doe je niet jongens? Dit was weer. Wat hebben we? Oh,